Nou, goeie. Wat ben jou aan het doen? Nou, ik ga proberen een beginnetje te maken aan de moestuin. Wat moet er allemaal gebeuren in het begin van het jaar? Nou, de boel weer een beetje onkruid vrijmaken, wat perkjes proberen te maken, net als de buurman. Nou ja, en dan kijken wat er de grond in gaat en of het überhaupt gaat lukken. Dat is een verrassing. Kijk, dit is ons stuk. Van het hokje tot het hokje eigenlijk. Daar kun je haast wel een jaar van eten. Ja, zeker. Wij kunnen heel goed eten daarvan. We hebben de diepvries nog vol met bonen en snijbiet. Dus dat is wel heel erg leuk. Ben je wat ze nemen self-supporting? Niet helemaal, maar alles waar je natuurlijk niet hoeft te kopen en wat je zelf groeit is wel heel erg leuk. Dus, en ja, alles wat lukt, daar heb je natuurlijk heel veel plezier van. En het is lekker om met de handen in de grond te zitten. Ja, want wat vind je zo mooi aan een moestuin? Nou, sowieso dat je de zaadjes in de grond gaat en schout eerst er dan opkomt, dan ben je gewoon helemaal blij van het groeit. En het slag het altijd allegaar? Nee. Verleden jaar werd er heel veel opgegeten, maar dan druk je gewoon nieuwe zaadjes erin in de hoop dat het wel opkomt dus. En daar geniet je dan extra van dus. Je hoort de moed erin. Ja, zeker. Ja. En wat giet er nou als eerste de groen in? Ik heb nou toevallig net een doosje tuinbonen meegenomen. Wanneer kun je deze bientjes eten? Ik hoop in juni zo'n beetje. We hebben de moestuin nog maar een paar jaar, dus dat is voor mij nog een beetje aftasten wanneer wat klaar is. Maar ja, schouderbonen dik genoeg eraan hangen, dan ga ik kijken of het kan. Wanneer heb je hem deze moestuin krijgen dan? 3 jaar geleden. Toen was het vooral heel veel bloemen en heel veel gras nog. Dus we hebben het allemaal over de kop gehaald en ja, gewoon aldoende leren. En je krijgt goede tips van mensen om je heen. Nou, met de ene tip kun je iets meer als met de ander, maar dat is wel heel erg leuk. Het is gewoon leuk bij elkaar dus. Dus ik ben wel heel erg blij met dit groentetuintje. Ja, zeker. Ja, heel erg. En we houden van de ochtend dus straks in het weekend of voor het werk, dan komen we hier ook wel. We zijn hier ook wel eens 5 uur 's ochtends. En dan is er nog helemaal niks, alleen de vogels en gewoon heerlijk.